The whole language of photography, as it's conventionally thought, involves words like shooting, making a portrait of, the subject or object, taking a picture. And each of our languages has this equivalent which fixes the relationship in a photograph in quite a specific way. De ontmoeting met Craigie Horsfield was eigenlijk een mooie samenloop van omstandigheden. Hij was in Brussel voor een opening en een paar uur ervoor nam hij de taxi naar Utrecht. En daar hebben we elkaar ontmoet. En het was een instant klik eigenlijk. One of the central, in fact the essential area of what I have worked with all my life and been thoughtful about concerns this notion of relation. And those relationships, as I say, are the full place of our being. That sounds rather heavy, but it's something that each of us can recognize if we give time to it. En we zijn altijd in gesprek gebleven. En zo groeide als het ware het contact. Bovendien, ik zag ook zijn werk in relatie tot het document uit 2013, een groot participatief project. En dat was weer gelinkt aan projecten die hij deed in Napels en in Madrid, in Polen. Waarin mensen uit een stad of een omgeving werden gefotografeerd. En naar aanleiding daarvan ontstond meer en meer ook het verlangen om hem te vragen voor een Utrechts project. Dus hij heeft ons gevraagd en ons daarin betrokken dus ook om mensen uit te nodigen om met hem het gesprek aan te gaan. And I would see conversation as being the place that most of us experience an articulate relation. It's why conversation is quite central to what I do. In that I think if you give attention to conversation, many things open. Er zijn zo'n kleine 30 Utrechters, hele verschillende mensen bij Craigie op een tijdelijk ingerichte studio geweest. En daar trad hij in gesprek en maakte tijdens het gesprek foto's. Ik ging heel open naar dat gesprek. En het was ook heel ontspannend, die eerste ontmoeting. Leuk met elkaar zitten praten, van allerlei dingen uitgewisseld. And the so-called process, or what has been described as a process, is actually nothing of the sort. It's something that we all do every day and are quite familiar with. So, for me, making a photograph is a part of that conversation, something that we do together. En dat heeft geresulteerd in ontzettend veel foto's. Dat wil zeggen negatieve, want Craigie fotografeert analoog. En hij maakt ook alleen maar gebruik van het bestaande daglicht. En die heeft hij vervolgens thuis of in Londen heeft hij die allemaal ingescand. En toen is hij teruggekomen naar het museum. En toen hebben Edwin en ik samen met Craigie achter de computer gezeten. En hebben we 2 portretten geselecteerd. En de link was de collectie. Met een vooruitblik. Het was eigenlijk een soort stap naar een grote tentoonstelling in 2016. Toen zijn deze werken gekomen. Nou, dat was verbluffend toen we dat uitpakten. We hebben het ook over ouder worden gehad. En wat ouderdom is. En ja, dat ik dat ook toch weer terugzie in het beeld van mijzelf. Dat doen andere foto's van hem ook wel, vind ik. Dat je even moet kijken van wat gebeurt hier? Sometimes people say, well, Craigie, in these pictures, they look sad or introspective, or were you talking about something that was depressing? And they say it lightly without thought. But tends to happen is not that we prepare a mask of appearance. That actually we come in thinking about presence into ourselves.